Gefeliciteerd, kampioentje! Yes! De 18-jarige Stephanie Kooijman heeft het weer voor elkaar gekregen. Wederom weet zij het NK Dressuur Young Riders op haar naam te schrijven. Ja, echt super gaaf. Twee keer op een rij. En heel mooi dat ik dit na het EK toch nog mee heb mogen maken met Winston. Ja. Nou, het gaat ontzettend goed met jou inderdaad. Je lijkt haast niet te stoppen. Nee, ik lijk echt bijna niet te stoppen. Ik heb met Winston heel veel succes. Sowieso op het EK, nou ook weer op het NK. Andere paarden thuis gaan supergoed. Gisteren heb ik de Pavelcup geweest met een jong paard van Imke en Tim Komans. Die was ook supergoed gegaan. En nog met andere paarden thuis. Dus voor mij kan het nu even niet meer beter, nee. Een week voordat Stephanie Nederlands kampioen werd, won ze op het EK in Frankrijk individueel zilver en brons. En met het team zelfs goud. En dat positieve gevoel hield ze vast, richting het NK. Ik was nog helemaal in de gloria na het EK, heerlijk aan het nagenieten. En ja, hij voelde gewoon super fit thuis ook nog aan. Dus ik vond het eigenlijk extra leuk om hem toch nog eventjes een keertje mee te nemen. En hij vindt het ook leuk, dan merk je gewoon oortjes erop. En loopt zo de vrachtwagen in. En het is super leuk om met een paard op wedstrijd te gaan. Was je niet bang voor hoge verwachtingen? Er zijn natuurlijk mensen die al zeiden, oh, Nederlands kampioen en ik schenk vast een glaasje. En ik zo, nee, joh, ik moet eerst nog rijden voordat iedereen zegt, ja, Nederlands kampioen. Want ja, iedereen rijdt mee uit het EK. En dan was ik op het EK dan misschien wel de beste, maar iedereen is goed. Dus ja, het is natuurlijk altijd eventjes afwachten. Nou, je gaat de laatste tijd zo ontzettend goed. Je zit bij de Young Riders. Gaat daar verandering in komen? Voorlopig nog niet. Ik heb nu nog 1 jaar Young Riders, dus die ga ik zeker wel uitrijden. Dus ik vind echt gewoon een hele leuke tijd, zo voor de jeugd. Het is met z'n allen onder elkaar superleuk. Internationale wedstrijden zijn met z'n allen superleuk. Dus nee, dat jaar wil ik echt niet nog missen. Ik vind het wel erg genoeg dat ik er volgend jaar uit moet. Dus ik wil zeker mijn jaar nog wel eventjes rijden, ja. Hoe trots ben jij? Heel trots. Ik krijg mijn glimlach bijna niet meer van mijn gezicht. Heel blij, super trots. Op Winston, maar ook wel een beetje op mezelf.